is echt net een pakketje van Douglas binnengekomen met wat make-up. Ik dacht, dat ga ik gelijk mee laten zien en nog indelen. Hoi en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Ik ga vandaag mijn make-up stash helemaal opruimen en schoonmaken. En opnieuw herindelen. Het is echt heel erg nodig. Ik zou heel eerlijk bekennen. Volgens mij is de laatste keer dat ik het echt zo heb opgeruimd, schoongemaakt, opnieuw heb ingedeeld, bijna dus een jaar geleden. En die video staat ook op mijn kanaal. Ik zal hem hierboven even linken. En ik zat hem laatst weer te kijken. Of ik zag hem in ieder geval weer voorbij komen. En dacht, goh, dat is lang geleden. Ik heb er weer zin in. Laten we het weer even helemaal oppakken. Dus ik heb mijn comfy outfitje aan. Ik heb mijn haar vast. Ik heb trui aan. En dan kunnen we er helemaal voor gaan. Want het wordt echt een klusje. Dat kan ik wel vertellen. Tot de dag van vandaag krijg ik dagelijks nog vragen waar alles van is. Mijn spiegel waar die van is. De lampjes. De kasten. Alles gewoon. En ik ga dat op het einde van de video allemaal vertellen. Dus even een toertje doen door mijn make-up stash. En dan kom je dat dus te weten. Dus blijf zeker even kijken tot het einde van de video. En ik ga op het einde van de video pakketjes maken. Dus wat ik met het overige make-up en alles wat ik weg ga doen, zou ik aan het einde van de video even toelichten. Het heeft een beetje met de kerstgedachten te maken. Misschien een beetje vroeg, maar een beetje dat, ja, de winterse gedachtes. Maar goed, daar ga ik straks op in. Dus het is tijd om het schoon te maken en op te ruimen en opnieuw herin te delen. Ben jij benieuwd? Doe dan zeker even dat duimpje omhoog en abonneer op mijn kanaal. Dat zou ik mega leuk vinden. En dan gaan we snel beginnen! Goed, dit is dus mijn make-up stash. En ja, nou ja, goed, zoals je al kan zien, dat wit moet echt weer een keer geverfd en zo worden, maar daar heb ik gewoon nog geen zin in. We gaan gewoon dit helemaal opruimen en schoonmaken. Het is namelijk echt een bende. En daarvoor heb ik deze besteld. Ja, dit, ik kan het niet zo goed uitspreken, Krasidan of zo. Van de IKEA en die passen perfect. Dit kreeg ik als tip van een kijker van mij. Super leuk. Ik heb er 3 besteld, omdat ik die voor de eerste 3 lades waarschijnlijk wil gebruiken. Nou ja, op dit moment ziet het er zo uit. Het is echt heel vies. Ik schaam me dood. Ik ga het allemaal opruimen. Het zit allemaal bij elkaar geknikkerd. Kijk dan hoe vies. Ik heb nu dus deze bestekladers van de IKEA ook. Maar ik vind dit dus niet zo diep, zeg maar. Ik bedoel, het loopt een beetje bol af. Hier zo. Dus er kan niet vet veel in. En in deze bakjes kun je denk ik ook wat meer rechtop zetten. Dus ja, ik weet niet. Ik was even toe aan iets nieuws. Dus dat heb ik besteld. De bedoeling is dat dit nog steeds mijn alledaagse make-up wordt. Hieronder heb ik overig make-up. Maar er zit echt van alles. En nou ja, ga zo maar door. Voornamelijk wat echt gedaan moet worden is dit. Want dit belt helemaal uit. En dit gaan we ook meenemen. Dit belt ook helemaal uit. Ik kan echt niks meer opzetten. Oké, ik denk dat het slimste is om per categorie te werken ofzo. Ik weet nog niet echt wat tactisch is. Of gewoon alles wat ik de vorige keer ook deed op de grond of op bed. Want ik moet mijn bed nog schoonmaken. Dus daar kan wel allemaal viesheid staan. Het gaat toch nog in de was. Of per categorie. Daar ga ik nu even over nadenken wat wijsheid is. Nou ja, goed, aangezien we veel lades hebben, die en die, lijkt me handig om met de eerste te beginnen. Oké, ik heb even een sopje gemaakt. En ik heb daar doekjes. Dus daar kunnen we helemaal gaan schoonmaken. Oké, dit is dus mijn dagelijks bakje. En er ligt best wel veel bij wat ik eigenlijk dagelijks niet gebruik. Dus daar gaan we nu doorheen. Ja, deze gebruik ik absoluut. Dit is mijn Kiko Foundation, de Skin Tone. Super fijn. Deze bestel ik altijd echt zo vaak al opgemaakt. Al 2 of zo. Ik heb Warm Beige. Die hou ik absoluut. Dus die leg ik hierboven. En wat ik hierboven leg, hou ik. En hier zit een doos. Dat doe ik wat weggaat. Nou, mijn Catrice Concealer hou ik. Dan de Maybelline. Deze is echt helemaal vies, die dop. De Dream Setting Liquid Foundation. Nou, die is nu te donker voor mij. Ze gaat niet in mijn alledaags, want die is nu gewoon te donker. Maar die hou ik wel. Hetzelfde geldt voor deze BB Cream. Dan heb ik hier een make-up base. Die gaat ook naar een ander bakje. Daar heb ik nu nog een andere voor alledaags. En deze Essence Concealer hou ik ook, maar ook in een ander bakje. Dus niet in mijn alledaags. Dan heb ik mijn Beauty Blender. Die moet echt schoongemaakt worden van Real Techniques. Eigenlijk is dit van AliExpress super fijn, maar is echt een lookalike. Die hou ik. Ja, en dit bakje moet absoluut schoongemaakt worden. Daar heb ik altijd mijn Beauty Blender in, zodat dat niet zo vies wordt allemaal. Maar dit ga ik allemaal even schoonmaken straks. Mijn highlighter van Dior hou ik absoluut. Die hou ik ook in mijn alledaagse stash. Nou, deze bronzer is bijna op. Die hou ik wel. En MAC Soft & Gentle gebruik ik ook bijna elke dag. Dus die hou ik ook. En hetzelfde geldt voor deze poeder van Essence.
Dan heb ik een wenkbrauwpotloodje. Die gaat naar een ander bakje. Mascara. Wenkbrauwgel. Die gooi ik weg. Die is echt niet meer goed. Even kijken. Een nieuwe eyeliner. Deze twee hou ik in mijn alledaags. En deze ga ik toch echt wegdoen. Deze eyeliner. Mijn Carmex lippenbalsem hou ik. Nog een lippenbalsem. Mijn wenkbrauwkitje die hou ik wel. Ik gebruik nu de lichte kleur om het af en toe bij te tekenen. Omdat ik ze dus heb gepowderbrowd. Nou, alle spoelies die geef ik een ander plekje. En ook blush gebruik ik niet elke dag. Dus deze gaat naar een ander bakje. Dan de primer die ik gebruik is Nivea Men. Dus die hou ik. Oh, dat is zo vies. Mijn poeder is ooit geknapt. Kun je dat zien? Nou, dat zit helemaal onder. Wat is dit eigenlijk? Oh, een mascara backup. Even kijken wat voor een borsteltje dit is. Deze is van John van Gee volgens mij. Volgens mij vond ik die qua mascara borstel niet helemaal mijn ding. Oh, ik zit echt helemaal onder. Ik ga dit zo allemaal schoonmaken. Deze ga ik weggeven. En het, ja, deze is eigenlijk wel mooi van Bobbi Brown. Dit is zo'n oogschaduwstick. Nou, hier ga ik nog even over nadenken. Maar ik ga dit eerst schoonmaken. Setting spray van Glam Glow hou ik. En ook deze highlighter van Glam Glow hou ik. Hoe goor, gadverdarrie. Dan gaan we door naar bakje 2. Nou, deze Ethos bronzer, die hou ik voor nu nog even wel. Misschien als ik straks alles bekijk dat ik denk, goh, toch niet. Maar ja, voor nu hou ik hem nog even. Hetzelfde geldt voor deze Ethos Glam Cheeks. Vind ik wel hele mooie blushjes. De highlights gebruik ik eigenlijk niet, maar voor nu hou ik hem nog even. Ook deze Ethos Face Palette heeft hele mooie blushes. Ja, ik wil toch even kijken of ik het wat vaker ga pakken. Dit is namelijk van de kerstcollectie. Goed, dan heb ik allemaal wimpers laatst gekregen van Ardell. Deze Natural wil ik even houden. Even kijken, Demi Wispies, deze zijn wel heftig. Ik denk dat ik deze weg ga doen. Doe ik allebei weg. En dan hou ik de Natural. Dan heb ik dit palet van Primark, de highlight palet. Maar ja, ik gebruik dit echt niet. Ik heb het denk ik eentje gebruikt en dan alleen die. Maar deze ga ik wegdoen, hoe mooi ik het paletje ook vind. Dan heb ik een Catrice highlighter, die gebruik ik ook niet. Dus deze ga ik ook wegdoen. Deze John van Gees voor mij nu gewoon, de foundation is echt veel te donker. Dus ik ga hem even schoonmaken en dan denk ik dat ik hem nog wel bewaar voor in de zomer. Dan deze highlighter in het zilver, ja die is gewoon echt heel erg heftig. Zoals je kan zien, ik draag dat gewoon niet. Dus deze ga ik weggeven. Nou, deze camouflage ziet er heel vies uit, maar dat komt omdat ik hem al heel vaak heb gebruikt. Ik gebruik dit als oogschaduwbasis, dus die hou ik wel. En hetzelfde geldt voor deze blush. Ik gebruik niet heel veel blush, maar deze van Clinique vind ik wel heel erg mooi, dus die bewaar ik ook. En deze blush van Sleek hou ik ook. Deze primer hou ik. Oh nee. Deze foundations hou ik dus ook voor de zomer. Ik heb hier een wenkbrauw gel, die is mij te donker, dus die gaat weg. Deze banana powder doe ik ook weg. Die gebruik ik ook niet. Deze highlights van Revolution hou ik wel. Voor in de zomer is die heel erg mooi. En ook deze twee van Sleek hou ik. Oké, ik heb wel veel highlighters, zie ik alweer. Dan heb ik nog een highlight van I Heart Makeup. Die bewaar ik ook nog eventjes. Oké, en deze Bobbi Brown ga ik toch wegdoen. Deze oogschaduw. En deze één keer aangebroken mascara van John van Gee doe ik ook weg. Ik heb hier nog een zwarte eyeliner of oogpotloodje van Pupa. Die hou ik ook nog eventjes. Komt altijd van pas. Een trimmer hou ik. En deze. Deze heb ik van een vriendin van mij gekregen op vakantie. Want ik was mijn ding vergeten. Dus die ga ik teruggeven. En dan was dit alweer dit laadje. Oh nee, ik heb hier ook nog een puntsluipertje. Die hou ik sowieso. En nog een bake powder, die vind ik ook nog wel handig om even te houden. Dan de oogschaduws.
Zo, dit laadje is schoongemaakt en we gaan beginnen met de oogschaduw. Dus die wil ik eigenlijk een beetje zo tegen elkaar allemaal erin gaan doen. Dat lijkt mij het handigst. Nou, ik heb als eerst dit John van G oogschaduwpaletje. Hij is heel erg heftig, maar ik vind de rode kleur wel heel mooi. Maar voor de rest gebruik ik hem eigenlijk niet. Dus ik denk dat ik deze weg ga geven. Nou, mijn favoriete oogschaduw is dit doosje van de Primark. Die wil ik sowieso houden. Zo ook dit oogschaduwdoosje van de Douglas. Heel erg klein, maar echt hele mooie kleurtjes. Die hou ik. Nou, deze heeft het echt begeven. Deze heb ik al heel erg lang. Dus deze ga ik gewoon wegdoen. Dan heb ik dit nude eyeshadow paletje. Deze ga ik ook wegdoen. Dan dit chocolate palette. En die vind ik echt prachtig. Dus die hou ik. Dan dit Revolution palet. Heb ik al heel vaak gebruikt. Dus die hou ik ook. Er zitten hele mooie kleuren hierin. Dan deze Makeup Academy oogschaduw. Oeh, die ga ik wegdoen. Even schoonmaken en wegdoen. En hetzelfde geldt voor dit paletje van Action. Nooit gebruikt. Die ga ik ook wegdoen. Dan dit Ethos palet. Deze kleurtjes die ga ik houden. Die vind ik nog wel mooi. Dan dit palet met hele rooige oogschaduws. Dit is een beetje een twijfelgeval, want hij is heel erg heftig. Ik denk dat ik deze weg ga doen. Essence paletje, die is op zich wel heel erg mooi. Wel heel erg aan de roze kant. Maar ja, ik denk dat ik hem toch nog even ga houden. Dan dit W7 paletje. Ja, die hou ik nog wel. Dan deze oogschaduws van Makeup Academy. Die heb ik echt nog maar één keer of zo gebruikt. Die leg ik voor nu er ook nog wel in. Dan dit paletje van Beauty UK. Ik denk dat ik deze ook nog even haal. Nou, dit zijn losse glitters. Goud van de Body Shop. Deze ga ik weggeven. Dit is een paletje van Easy Paris. En die vind ik echt heel mooi. En die pigment is zo goed. Met deze kleuren. Dus die hou ik ook. En als laatste dit Catrice paletje. Nou, dat is altijd wel handig. Die hou ik wel. Goed, dan de lipstift. En eigenlijk draag ik dat niet heel veel. Dus ik wil eigenlijk best wel veel weg gaan doen. Dus laten we beginnen. Pak ik toch mijn favorieten van MAC eruit. Ik heb Velvet Teddy. Ik heb Faux. En ik heb, even kijken, Mirror. Die is ook echt heel erg mooi. Nou, die wil ik absoluut houden. Dus die ga ik hierin zetten. Dan heb ik lippenbalsems. Ja, dat is altijd handig om te houden. Dus dat wil ik sowieso. Ik heb van Lovies. Ik heb van de Kruidvat van die blikjesachtige lippenbalsems. En heb ik nog Babyliss. Of deze, de Blistex en de Labello. Oké, best wel lastig. Maar deze van Kiko ga ik absoluut houden. Dit is echt wel een favoriet kleurtje van mij. Dus die leg ik hierin. Dan heb ik hierin van de Ethos. Echt wel een bruinige kleur. Ja, dat draag ik gewoon echt niet. Dus die ga ik wegdoen. Dit is van een kerstcollectie. En dan heb ik hier nog een van Ethos. Dit vind ik op zich wel een heel mooi nude kleurtje. Dus die ga ik wel houden. Dit is de kleur Forbidden Pink. En dit is ook van de kerstcollectie. Dus die ga ik zo neerzetten. Even kijken. Dan heb ik hier nog een Rouge Edition. Even kijken, wat is dit? Deze is van Bourjois. Oh, die vind ik wel heel mooi. Ja, die ga ik houden. Dan heb ik hier nog wat Essence lipstickjes. Even kijken, de kleur 03 en 05. Dus ja, ik hou die nog wel. Nog een van NYX. Ik vind deze heel erg rozig. Dus die ga ik wegdoen. En hetzelfde geldt voor deze. Deze heb ik nog nooit gedragen. Dit is ook een beetje een best wel roze lippenstift als je hem op hebt. Of lipgloss. Zo'n matte, die droogt mat op. Dus deze ga ik wegdoen. Die is nieuw. Dan, wat is dit? Dit is ook een van Bourjois volgens mij. Ja, het staat er niet op. Maar volgens mij is deze van Bourjois. En ja, die is toch iets te veel voor mij. Deze ga ik ook wegdoen. Die heb ik eigenlijk ook nog nooit gedragen, geloof ik. Dan heb ik echt mijn favoriete matte lipglossjes. Deze heb ik al een tijdje van de Primark. Die zijn zo mooi ook om te combineren. Echt van die mooie nude kleurtjes. Dus die hou ik absoluut. Even kijken. Oh ja, dan heb ik deze Kylie Jenner. Ja, die is op zich wel mooi. Maar ik denk toch iets aan de paarsige kant. Nou, ook deze van Kylie Jenner ga ik wegdoen. Kijken, deze van Essence, de mat hou ik. Nou, ook deze van de Ethos ga ik wegdoen. Dan heb ik nog even Essence, die hou ik. Even kijken, Sleek. Oh ja, dit is een hele mooie bordeaux-rooige kleur. Dit vind ik nog wel mooi met kerst of zo, dus die hou ik. Dan heb ik er een van de Ethos. Nou, die ga ik
Nou, die hou ik nog wel. Dan nog een rode kleur. Nou, die vind ik echt een beetje berry. Dus die ga ik wegdoen. Dan heb ik deze matte Sleek Lip Gloss. Die is ook heel mooi rood. Eigenlijk draag ik geen rood meer. Maar deze ga ik nog wel even bewaren voor iets anders. Maar die video komt dus nog 31 oktober online. Dus die hou ik nog wel eventjes. Deze W7 rood is echt wel heel erg rood. Dus die ga ik wegdoen. Zo, kijk hoe leeg. Ik heb hier nog allemaal ruimte, dus hier kan ik nog andere dingen gaan doen. Ik weet nog niet wat. Net zoals dat dit eigenlijk best wel leeg is. Ik denk dat ik de plekjes daarbij in ga doen. Zo, en hier nog een leeg bakje. Dus die kan ik ook ooit nog met iets opvullen. Dan heb ik dus hier een lege la. Dat is top. En dan gaan we door naar de laatste. En dit is wel heel heftig. Hier heb ik dus al mijn backup. Dus dat hou ik waarschijnlijk allemaal wel. Dus daar gaan we nu even doorheen. En dat kan ik verdelen tussen deze twee lades. Want ik heb daar dus ook nog een plank staan. En die staat ook helemaal vol. Daar zit ook heel veel backup op. Dus heb ik twee lades vol met backup. Dus gaan we even alles eruit halen. Nou, ik heb hier make-up doekjes. Dat hou ik sowieso. Dat is altijd handig. En dit zijn echt mijn favorieten van Action. Dan heb ik deze scrub. En hier kan ik niet tegen. Deze heb ik gekregen van Bioré. Ik vind de roze, deze, echt amazing. Die is echt heel erg fijn met roze kwarts. Maar deze blauwe, ja, daar krijg ik echt een rode huid van. En ik heb deze ooit al gekregen. Die heb ik toen weggedaan. Dus deze is helemaal nieuw en die ga ik ook weggeven. Nou, dan heb ik hier dus een micellair reinigingswater. Die van Bioré. Die ken ik nog niet, dus die ga ik nog wel testen. Dus die hou ik. Nou, de roze kwarts hou ik met de scrub. Hou ik echt absoluut. Vind ik heel erg fijn. Nou, ik heb hier nog een handlotion van Maria Nila. Super chill, dus die hou ik. Ik heb hier een body scrub. Die is nog helemaal nieuw. Oh. Van mijn favoriete beauty salon. Dus die hou ik sowieso. Die geur is echt top. Ik heb ook nog deze body butter. Helemaal nieuw van Rituals. De witte lijn. Heel erg lekker. Ik wil eerst mijn oude dingen opmaken. Dus die hou ik. Nou, deze Clinique gel hou ik. Die is ook nog helemaal vol. Een nieuwe setting spray. Dat is echt al mijn vierde. Die hou ik ook. Backup. Een reinigingswater backup. Watjes. Die ga ik zo even bijvullen boven. Is dit. Hele grote XL André Lon shampoo hou ik. Backup. Ik heb hier nog een body lotion van Victoria's Secret. Die hou ik. De L'Occitane kerstcollectie body butter heb ik ook nog. Die hou ik ook als backup. Die gel is heel erg lekker. Oeh, dit ruikt zo lekker. Dit ruikt naar green tea. Dus deze hou ik ook wel als backup. Masker en haarproducten backup. En nog meer shampoos en conditioner voor backup. Dan heb ik hier dus bakje in. En hier heb ik nog allemaal dagcremes en dingetjes als backup. Zo ook de Glam Glow. Die hou ik. Nou, ik heb hier dus nog een Glam Glow dagcreme. Ja, ik vind mijn L'Oreal dagcreme echt super chill. Dus dan ga ik deze liever wegdoen aan iemand. En dan kan ik daar iemand mee blij maken. Hij is nog helemaal dicht. Dus ja, die ga ik wegdoen. Dan heb ik hier van Swiss Clinique een dagcreme. Die vind ik nog heel chill. Dus die ga ik zeker bewaren voor als ik door mijn L'Oreal dagcreme heen ben. Dit. En, oh ja, een nieuw Super Mud Masker. Die hou ik ook van Glam Glow. Dan heb ik nog de Glam Glow Moisturizer. Dit is ook een dagcreme, een nieuwe. Nou, die bewaar ik nog wel eventjes. Even kijken. Dit is echt heel oud. Dit ga ik weggooien. Dit is echt niet meer goed. Van Olas een dagcreme. Zo ook deze van Nivea. Die is al bijna op. Mini, die ga ik gewoon weggooien. Even kijken, wat is dit? De Rituals Cleansing Foam voor je gezicht. Nou, dat gebruik ik eigenlijk niet. Dus deze ga ik ook weggeven aan iemand die ik nog nooit gebruikt. Hier een nieuwe L'Oreal Foundation. Super chill, van oma gekregen. Dus die ga ik absoluut houden. Die gaat naar hier toe. Ik denk dat toch dat ik die van John van G weg ga doen, die foundation. Want het is me toch echt te donker. Dus daar kan ik iemand blij mee maken. Self-tanning drops, die ga ik naar mijn dagelijkse make-up routine doen. Nog een cleansing foam. Die vind ik heel erg chill van Glam Glow. Die hou ik. Ondertussen is het hier echt een grote ravage. En is het tijd om dit uit te zoeken. Ja, zoals je kan zien heb ik hier ook nog mega veel staan. Dus hier gaan we nu ook even doorheen.
Goed, ik heb er heel veel weggehaald. Dat ga ik zo laten zien. Maar dit is wat hier blijft staan. Ik zal er even snel langs gaan. Hier heb ik mijn deo, nagellak remover, body splashes, één body butter en een scrub, body lotion. Dit is voor douchen, shampoo, conditioner, spray conditioner, een massageolie, haarolie, haarproducten, self-tan van Bonnie Sands, haarlak en mousse. Dus dat is wat ik hier laat staan en wat ik dus elke keer ook gebruik. Nou, zodra dit op is, pak ik het dus uit mijn backup laadje. Komen we bij dit ding en ik weet dus nooit zo goed wat ik hiermee wil. Ja, ik weet het gewoon niet goed. Ik heb hier gewoon al mijn minis staan qua rituals dingetjes van body lotion. Dus dat laat ik hier ook staan. Dat gebruik ik ook oprecht. Even kijken, hier heb ik een scrub. Die hou ik wel van termen. Ik heb hier nog een body butter. De Body Shop. Lekker, die hou ik. Wat is dit? De Miracle Scrub van Rituals. Nou, deze ga ik wegdoen. Die heb ik nog nooit gebruikt. Maar ik heb genoeg scrubjes nu. Dus die ga ik wegdoen. De Liquid Face Roll Mild Soap. Nou, ook deze ga ik wegdoen. Dat gebruik ik gewoon niet. En dan heb ik hier nog een haarolie voor glanzend haar. Dat gebruik ik wel. Dan is dit nu zo het eindresultaat. Kijk dan wat een stuk beter dit is. Ik ben even dit eraan het afhalen. Maar kijk hoe moeilijk sommigen er vanaf gaan. Kijk die dan. Dat is toch niet normaal? Goed, verder met dus de backup la. Ik heb dus van die plank nog wat backup hier. Wat hier allemaal in moet. Namelijk de Ritual Scrub. Dit hou ik trouwens ook allemaal. Haarmasker van Aviv Backup. Oké, deze ga ik wegdoen. Dit is een body splash. Die je gebruikt gewoon niet. Dus die ga ik weggeven. Nou, mijn favoriete body butter. Super lekker. Die hoort dus bij die scrub. Oh, echt lekker. Maar ik moet eerst die andere van Rituals opmaken. En dan pas deze of die andere van Rituals. Ik heb een haarmasker van Authentic Beauty. Super chill. Ook nog een haarmasker in de badkamer staan. Dus die moet ik eerst opmaken. Nog wat shampoos. Hier ook van Rituals de shampoo. Voor in de douche ook nog een backup. Haarolie en shampoo backup. Dus ja, heel veel shampoos, conditioner. Dus dat gaan we hier allemaal even indelen. Wat naast me staat is dus ook allemaal backup. Dus ik heb gewoon heel veel backup. Dus dat gaan we verdelen. Niks gedaan met deze dozen systeem, alleen die met het weggeven doos. Maar goed, er is echt net een pakketje van Douglas binnengekomen met wat make-up. Ik dacht dat ga ik gelijk mee laten zien en nog indelen. Want met Glamour Weekend heb ik het een en ander besteld. Ik heb dit Elf bronzing palet besteld, echt helemaal blij mee. Ik heb trouwens ook het Tarte palet besteld, de Blooming Clay ofzo. Die wil ik echt al 3 jaar, maar elke keer doe ik het niet. En nu dacht ik, goh, waarom niet gewoon, want ik denk er echt al zo lang aan. Eigenlijk wil ik die dus onder de kerstboom doen, voor kerst. Dus die gaat absoluut in mijn dagelijkse stash als mijn huidige bronzer op is. Ik vind dit zo mooi. Nog niks van Elf, dus hier ben ik heel erg blij mee. Het ziet er echt super mooi uit. Dan heb ik de Elf Blush Berry Mary besteld. Ik ben dus wat meer de laatste tijd met make-up bezig. Dus ik wil ook wat meer de luxere make-upjes aanschaffen. Elf is trouwens echt heel goed betaalbaar. Super chill. Maar ja, daar wil ik wel gewoon wat meer naar kijken. Kijk hoe mooi dit doosje is. Dit is de Berry Mary Blush. Even het plasticje eraf halen. Super mooi. Heel subtiel. Ik hou namelijk niet echt van een hele erge blush. Dus ja, deze subtiele vind ik echt heel erg mooi. Dus die. Dan heb ik deze cadeau gekregen nog. Gratis de Elf Baked Highlighter. Die ziet er super mooi uit. Ik denk dat deze heel mooi is voor in de zomer. Kijk nou. En echt heel erg. Ik dacht dat dit gewoon een grote oogschaduw was. Is het echt een mini. Kijk hoe mini. Van Elf, maar echt hele mooie kleuren. Dus dat maakt het niet minder leuk. Dit is namelijk de Pumpkin Pie oogschaduw. Nou, dit vind ik helemaal geweldig. Pumpkin Pie. Maar kijk hoe mooi. Super mooi. Dus hier ga ik zeker mee spelen. Maar hij is wel echt heel klein. Dus die. Dan had ik nog van Elf. Ja, ik was helemaal in de Elf mood. Ik had er eigenlijk niks van en opeens nu heel veel.
deze concealer. Oh, die ziet er goed uit. Heel groot. Voelt heel mooi, heel dekkend. Maar heel licht. Maar aan de andere kant mag dat met concealer ook wel. Ik heb ook een hele bleke huid. En dan gewoon met een beetje contour moet goed komen. En nog de foam van Rituals. Dus dat is nog mijn bestelling. Die gaan we nu ook indelen. En dan gaan we verder met de bovenkant van de make-up stash en de andere kast. Tijd om de bovenkant op te ruimen en schoon te maken. Op zich laat ik de indeling wel zo staan, want dit heb ik de laatste keer aangepast. En dit werkt voor mij gewoon heel erg goed. Goed, in de eerste lade hier heb ik een bakje en die is eigenlijk nog helemaal netjes. Ik ga alleen even kijken wat ik weg ga doen. Hier zit namelijk dagcreme, allemaal handlotions en dat soort dingen. Ja, ik moet hem even vasthouden, want dit is een beetje een onhandig ding. Even kijken, ik heb hier een handlotion. Deze ga ik wegdoen, die heb ik nog nooit gebruikt, maar ik hou gewoon van mijn Rituals. Mijn Rituals hou ik allemaal. Wat is dit? Een handscreen. Heel klein. Deze ga ik ook wegdoen. En deze hou ik. Deze is van L'Occitane. Nou, deze handcremes, handlotions hou ik. Dan heb ik in dit bakje hier mijn nachtcreme. Die is van Glam Glow. Die vind ik heel erg chill. En een serum die ik in combinatie gebruik. Hier mijn favoriete dagcreme ever van L'Oréal. Dus dit is echt aanraden voor mij. Er zit ook SPF in. Hij is gewoon super chill. Super chill. Dus die heb ik hier altijd. En dan heb ik hier een oogserum. Eigenlijk een oogcreme voor onder je ogen van Glam Glow. Dat doe ik ook hier gewoon. En kijk, dan heb ik hier self-tan pads. Nou, dat gebruik ik op dit moment niet. Dus die ga ik een ander plekje geven. Deze olie van de kruidvat ga ik wegdoen. Die gebruik ik niet. Dus dit is wat weggaat. En hier zitten al mijn maskers in. Hier moet ik echt even uitzoeken, want ja, dit is gewoon een beetje vol. Die besteklades passen trouwens niet hier in deze la. Anders dan was het heel chill geweest. Nou, dit is een Glam Glow Insta Mud. Die hou ik. Ik heb deze nieuw van Biore. Verwarmend kleimasker. Die hou ik. Dan heb ik hier een masker met glitters. Ja, het ziet er heel erg leuk uit, maar deze ga ik aan iemand geven. Hier kan ik echt iemand blij mee maken, denk ik. Hier een kruidvatmasker, die ga ik wegdoen. Deze Pure Nature masker ga ik wegdoen. En ik heb nog een Dr. Van der Hoog kant-en-klaar masker. Die ga ik ook houden. Dan de volgende la. Ik heb hier een eyecreme. Dat is handig voor droge plekjes. Alles wat hier ligt hou ik sowieso. Dus dit is gewoon lekker opgeruimd. Hier heb ik nagellak. Ja, dit vind ik lastig, want ik gebruik geen nagellak meer. Want ik laat mijn nagels altijd doen. Dus aan de ene kant kan alles weg. Maar aan de andere kant weet je niet wat je later gaat doen. Dus dit hou ik ook gewoon voor wat het is. Misschien dat ik er straks nog even vlug... Nee, ik ga wel even kijken naar wat kleurtjes. Misschien kan er nog wat weg. Echt letterlijk 2 uur later zijn we eindelijk klaar. Kijk hoe mooi schoon het is. Ik ga jullie nu lekker een toertje geven over alles waar ik alles vandaan heb. En hoe ik alles nou heb ingedeeld en ingericht. Als allereerste vraag de spiegel. Daar krijg ik heel veel vragen over. Deze spiegel heb ik gewoon van de IKEA. Het is gewoon een normale grote vierkante spiegel. Die was 20 euro. Die heb ik al heel lang. En deze lampjes heb ik van AliExpress. Die hebben van die draden, maar die heb ik verstopt achter dit frame. Dus dat zie je niet. En die gaat aan door middel van een draadje. En die gaat daar zo het stopcontact in. En die heeft touchscreen bediening. Dus ik zou even die lampjes onder deze video linken, mocht jij geïnteresseerd zijn. Dus dat zijn de lampjes. Voor de rest heb ik 2 kastjes. Een Alex kast en een andere kast, maar die zijn even hoog. Die heb ik al heel erg lang, echt sinds al heel erg lang.
Die zijn beide van de IKEA. En daar heb ik een bureaublad op. En die is ook van de IKEA. Die stoel is ook van de IKEA. Eigenlijk is alles van de IKEA. En deze placemat is van de Action. Deze is van de Action. Dit zijn doorzichtige bakjes met een marmer stickertje. Die marmer stick heb ik van de Karwei. Nou ja, en verder heb ik eigenlijk alles van de Action. Dus laten we beginnen met de tour. Nou ja, goed. Als ik hier zit, heb ik hier gewoon de handige dingetjes staan. Ik heb hier dus een plateau van goud met wat kwasten. Nou, die kwasten komen of van Real Techniques of van AliExpress. Super chill. En daarachter eigenlijk kwasten die ik niet echt gebruik. Hier heb ik zo'n wattenschijfjeshouder. Die is van Action met een desinfect gel. En nog een prullenbakje waar ik mijn wattenschijfjes in stop. Die is van Action. Deze spiegel is ook van Action. En dan heb ik hier nog een mandje. Hierin heb ik gewoon wat ik elke dag gebruik eigenlijk. Mijn micellair water. Een serum van Glam Glow. Een toner van Clinique. Oh nee, een exfoliant van Clinique. En nog een olie om mijn oogmake-up af te halen. Dus dat heb ik hier liggen. Dan gaan we naar deze laadjes. Nou, echt zo blij met deze vakjes. Het past echt perfect. Het schuift helemaal niet. Het zit helemaal vast. Nou, hier heb ik dus mijn alledaagse make-up. In de tweede laad heb ik eigenlijk mijn overige make-up. Is ook nog best wel, nou ja, prima. Hier zit alles in, dus dit is het dan ook. Dan gaan we naar het derde laadje. En in het derde laadje heb ik dus mijn lippenstift en oogschaduw in één. Hier heb ik mooi een leeg bakje, dus daar kunnen we nog ja, wat dingen in gaan doen uiteindelijk. De onderste. Dit is dus backup voor ja, haar en douchespul. Dus dat is dit voor backup. En dan hier nog meer backup. Nou, dan gaan we naar deze kant. Dan heb ik hier ook wat ik elke ochtend en avond eigenlijk gebruik. In de tweede la dus mijn maskertjes als ik een maskertje op wil doen. In de derde la heb ik eigenlijk een beetje wat prutjes. Nou, als ik mijn wimpers wil verven, uiencreme, van die spoelies. Ik heb hier een bakje met allemaal van die, ja, testertjes wat je overal bij krijgt. Dus wel handig om af en toe mee te nemen als je ergens naartoe gaat. En nog een etuietje, die komt van de Primark. Met allemaal self-tan testertjes. Dus dit is allemaal voor self-tanning. Dan hier mijn nagellak, wat ik eigenlijk nooit gebruik. En dan hier, nou ja, eigenlijk ook een beetje rotzooi en nagelspulletjes. En dan heb ik hier dus wat ik nu allemaal gebruik. Tijdens douchen of zo. Super opgeruimd, super blij mee. Nou, dan is dit alles wat weggaat. Het is echt heel erg veel. Maskers, oliën, heel veel horloges. Ice Watch horloge, body splashes, make-up, maskers, helemaal nieuw. En dagcremes, helemaal nieuw. Echt super chill. Foundation, helemaal nieuw. Lipstickjes, highlighters, Ardell lashes. Ja, dit zit gewoon helemaal vol. Oogschaduwpalettes, Bioré. Echt van alles zit hierin. Handlotion. Ik ben klaar. Ik heb het echt helemaal warm. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om naar te kijken. Echt, ik ben een stuk blij mee. Echt vooral die laadje gewoon lekker ingedeeld. Heerlijk. Heel erg blij met wat er uiteindelijk is weggegaan. Daarover nog even gesproken, wat dus mijn idee was. Goed, zie dit absoluut niet als een winactie. Ik wil namelijk, ik denk dat ik er 3 gevulde pakketjes van ga maken. Dus ik ga er 3 mensen blij mee maken. En dit alles gaat lopen op mijn Instagram. Dus goed, ik zal even kort maar kracht uitlichten, toelichten hoe ik het voor me zie. Ik heb namelijk dus eerder mijn kleding uitgezocht en alles wat ik had uitgezocht gewoon in vuilniszakken gestopt en weggegeven aan iemand die het niet breed had, die daar geen geld voor heeft en daar echt oprecht heel erg blij van werd en gewoon, ja, eigenlijk dus naar een goed doel. Dat ga ik weer doen. Ik ga dus deze producten in 3 pakketjes denk ik indelen en ik ga daar 3 mensen blij mee maken die het niet breed hebben tijdens, of eigenlijk dus voor de kerstdagen zo gaan beginnen. Dus ik denk begin december dat ik dat allemaal ga doen. Zodat ook zij gewoon een cadeautje krijgen en gewoon eens even wat krijgen. En gewoon gelukkig kunnen zijn met wat ze krijgen. Dus dat ga ik weggeven. En ik hoop dat ik daar dus 3 mensen heel erg blij mee kan gaan maken. Ken jij iemand of ben jij zelf iemand die dus totaal niet breed heeft. Die geen cadeautjes altijd met kerst krijgt. Of sowieso niet echt zichzelf in de watten kan leggen. Volg dan zeker even mijn Instagram account. Dat is @floordelver. En hou dan even begin december in je achterhoofd. Want dan ga ik daar wat meer op in. Dus voor nu
niks. Maar begin december ga ik verder met die pakketjes en dan ga ik dat dus weggeven. En daar heb ik heel veel zin in. Ik ben mega blij dus met het eindresultaat. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om naar te kijken. Vergeet dus zeker niet dat duimpje omhoog te doen en te abonneren op mijn kanaal. Dat zou ik echt mega leuk vinden. En ja, dan zie ik jullie tot de volgende video. Oh ja, en ik denk dus dat ik tijdens deze periode voor, dus wanneer ik die pakketjes allemaal ga maken en weg ga geven, nog een en ander erbij ga doen. Dus ja, het wordt alleen nog maar meer. Dus daar ga ik zeker op letten. Oh, en ik ga mijn ouders en mijn zus ook vragen of ze nog dingen heeft voor, ja, om gedoneerd te worden. Dus dat komt er als het goed is dan ook nog allemaal bij.